Hoi, ik ben Joyce en ik loop stage bij Renewed Dordrecht. Bij mijn stage hou ik me vooral bezig met het project Renewed Online. Renewed Online is een project waarbij we content creators, filmmakers, strijdenvloggers, hoe je ze ook wil noemen, bij elkaar brengen. Om samen te werken, elkaar te inspireren en hun talenten te ontwikkelen. Wij zijn zeker niet het enige project van Renewed wat zich focust op zorg, veiligheid, talentontwikkeling en presentie. Ik kreeg de kans om samen met mijn stagebegeleidster Sandra een kijkje te nemen bij alle andere toffe projecten van Renewed. En ik heb deze speciaal voor jullie in beeld gebracht in dit jaarverslag. Wat is onze nigger? Feyenoord, Felicia, ik kom hier om muziek te maken. En deze kans hebben we gekregen, dus hebben we gelijk genomen. Lekker gezellig, serieus aan het werk. Muziek maken. Mensen die luisteren mee, die je supporten, die je proberen te helpen. En ja, als je een liedje wil maken, je wilt zelf muziek maken, zou ik hier naartoe komen. Wat zit hem aardelijk? Wie staat hier aan? Hey mensen, ik ben Juri. Ik kom uit Dordrecht. En op dit moment loop ik nu Renewed binnen. Zo, trappetje op. Dit is een lounge ruimte waar we chillen. Als we even niks te doen hebben. We zijn hier bezig met social media projecten. En dat houdt in dat we op de woensdagavond met jongeren vlogs maken en video's maken. Ik hoop dat jullie deze video leuk vinden en een duim omhoog geven. Nou, dag! Afgelopen jaren hebben we veel meegemaakt rondom de situatie in Syrië en in Irak. Heel veel islamitische jongens voelden zich ook op dat moment aangesproken. Ja, dat heeft ook bij de jongeren voor enorme verharding gezorgd in het gedrag. De projecten die wij hebben neergezet vanuit Renewed heeft er wel voor gezorgd dat jongeren in ieder geval begrip kregen voor de islamitische regels. Het feit dat je daar al over kunt praten, dat is al een hele vooruitgang. Hallo, ik ben Hamza. Ik ben 24 jaar. Ik kom hier meetrainen en meehelpen bij de kickbokstraining met deze jongeren hier. Waarom ik het nou zo leuk vind is omdat ik van sport zelf van hou. En ook de jongeren van de straat af te houden. Dat ze geen gekkigheid dingen doen, gekkigheid kunnen doen. Maar ook om hun conditioneel focus, dus hun concentratievermogen bij te houden. Ja, dat zijn toch een paar toffe projecten. Ik vond het in ieder geval heel erg gaaf om overal een beetje mee te kunnen kijken. Ik ben achter heel veel nieuwe toffe dingen gekomen. Maar om eventjes in YouTube-sferen te blijven en deze video niet al te lang te maken, heb ik er 5 dingen uitgekozen die mij het meest opvielen. 1. Bij Renewed wordt echt elke activiteit bedacht vanuit de jongeren zelf. Dus er komt hier een jongere en die wil iets. En dan gaat Renewed gewoon kijken, hoe kunnen we dat faciliteren? Hoe kunnen we dat regelen? Er is geen grens. 2. Er worden heel veel kansen geboden aan toekomstige jongerenwerkers. 3. Bij Renewed bieden ze echt gigantisch veel ruimte voor creativiteit. 4. Ik heb tijdens het maken van deze video heel erg veel vrijwilligers gesproken. En die zijn zo enthousiast. Je merkt gewoon dat ze echt hard hebben voor Renewed. En dat is geweldig om te zien. 5. En als je dan werkt met zulke geweldige mensen, kan het natuurlijk niet anders dan dat de jongeren, dus de deelnemers, zich ook zo voelen. Die voelen zich echt verbonden met Renewed. En dat is ook heel erg mooi om te zien. Zoals jullie kunnen horen heb ik heel erg veel geleerd door het maken van het jaarverslag. En ik hoop natuurlijk dat jullie hebben genoten van het kijken ervan. En dan zou ik zeggen, op naar volgend jaar!